oude man in Brugge. Brugge was toen nog geen zo'n grote stad zoals nu, maar een kleine nederzetting. De oude man besefte dat hij niet zo lang meer zou leven. Hij ging op zoek naar een geschikte man voor zijn dochter Mina. Mina was een heel mooi meisje. Uiteindelijk vond hij de ideale echtgenoot voor haar, namelijk Hornet. Maar Mina was al een keer verliefd op een andere jongen, Stromberg. Dat durfde ze haar vader niet te zeggen. Op een dag moest Stromberg gaan vechten tegen de Romeinen. Mina dacht dat ze bij zijn terugkeer met hem zou trouwen. De vader van Mina wilde dat zijn dochter zo vlug mogelijk met Hornet voerde. Mina wilde dat niet en liep weg heel erg ver. Na een lange poos kwam Stromberg terug. Hij merkte dat Mina verdwenen was. Snel ging hij op zoek naar haar. Na lang speuren vond hij haar aan een oever van de beek. Mina was aan het eind van haar krachten en stierf in de armen van Stromberg. Stromberg voelde zich heel triestig. Hij bouwde een dam in de beek. Zo stond er een heel deel van de beek droog. Daar bedroefde hij zijn liefde. Daarna liet hij het water weer stromen. Stromberg plaatste een rotsblok aan het graf van Mina. Met een hamer en beitel kapte hij in de rotsblok Mina water. Ting, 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 ting.